Horsig hulakaal na van dan nien is een trie gan een skol. En nu is een goliath die een kijken naar de woon. Geuger ahad nu de wij naar Wallachbak of het loorsen kelder bij het gepapelora. En jullie nieuws. Als de klas nu gan la. Geinigis en nien gu carriage. Ian animal is dan de wees die de Well, Tron la, hek usig tulig, mi een technolis agus doi behe gunje, ans een initiative ying. Hij is een starship je wehe, maar verder ook ans een tuveltje.